De top van de Nederlandse marine wie vermoeden aanreizigen naar Friesland voor de officiële oplevering van de Friesland. Het zusterskip van de eerder al opleverde Holland en Zeeland is een Lietse patrouilleboot die het makkelijk en gauw in te zetten is. Zo zal het 108 meter lange skip in eerst naar het Caribisch gebied om de drugshandel daar aan te pakken en daarna mogelijk naar Somalië. We hebben het schip hard nodig, want u leest ook elke dag in de krant over piraterij. En de verstoring daarvan op de handel, de wereldhandel, de maritieme handel. Nou ja, je ziet hoe kwetsbaar we daarvoor zijn. En dat betekent dat we die schepen nodig hebben om dat de kop in te drukken. In totaal komen de 4 van deze skippen te varen. Alhier met de namen van een van de kustprovincies die in het verliezen een eigen oorlogsvloot hierne. Friesland is daar dus een van. En die historie is in het skip zelfs waarom te vinden op een tweetal plakkaten. Het gaat terug tot 1617. Dat was het schip wat de Hare Majesteit Friesland heette. En is daarna in verschillende schepen dus teruggekomen. Je ziet de onderzeebootjager, panzerdekschip, linieschepen. Nou, en dat is, zo komt elke naam die komt altijd in een andere hoedanigheid toch wel weer terug. Om de binding met Friesland en de historie nog beter voor het licht te brengen, krijgt de Friesland ik de skipsbel van de vorige Friesland. Die vaarde voor het laatst in 1979, waarna de skipsbel verhuizen naar het provinciehuis. Nou zullen dus waarom het wet erop. En als het toen de commandant van het skip luidt, zal de Frieske binding ik nog op een orenwieze waarom komen. Wat ik merk is dat veel Friesen toch wel leuk vinden dat er een schip is die de naam van de provincie heeft. En dat proberen we ook een klein beetje tegemoet te komen. Op het moment dat we in een buitenlandse haven komen, dan hijsen we ook altijd de Friese vlag. De Friesland wordt de komende maanden uitgebreid testen. Begin Takomir kinderen dan voor het eerst inzet worden.